Een hele goede morgen. Hallo iedereen. Dit is mijn eerste vlog weer in Nederland. Ik heb een pauze gehad. Ik zal jullie alles uitleggen waarom ik een pauze heb gehad. En waarom ik even tijd voor mezelf dan. Zonder vloggen en social media. En waarom het gewoon heel rustig was. Ik heb nu Ilay even lekker in bad gedaan. Hij gaat nu even lekker badden. Ik ga vandaag naar een vriendin. Zij heeft een zwembad in de tuin. Dus we gaan vandaag bij haar in het zwembad. Komen daar nog meer vrienden heen. Super gezellig. Ik heb er echt heel veel zin in eigenlijk. Het wordt vandaag 35 graden of zo. Echt super warm. Ik heb zelf ook een zwembad in de tuin. Maar die ga ik deze week weghalen. Want dit is eigenlijk een beetje de laatste week dat het mooi weer is. En hij wordt nu gewoon een beetje troebel. Ik ga nu even juist de spullen inpakken. En zelf even douchen en klaarmaken. Kindertje aan. En dan gaan we vandaag even wat leuks doen. Elke ochtend begin ik nu met een ginger shot met verse gember. Dus heel heftig. Brandt echt heel heftig, maar het is echt super goed voor je. Dus dat doe ik elke dag. Oh, my lord. Zo, ik ben klaar. Ja? Jij ook, Eli? Ja. Ben jij ook klaar? Ja. Ja? Ja. Ja. Zo, hallo iedereen. Zie jij je eigen Eli? waarom ik even afwezig ben geweest. Ik had even tijd voor mezelf nodig. Na de verhuizing ja, ging het bij mij eigenlijk een beetje zo dat ik me eigenlijk gewoon niet echt super chill voelde. En ja, ik was ook gewoon heel veel met andere mensen en heel veel weg van huis. Waardoor ik me eigenlijk een beetje voorbij liep. Dus het was eigenlijk gewoon een beetje een pauze van mezelf en van social media. Ik had gewoon ook echt gewoon even geen zin om te vloggen, geen zin om te editen, geen zin om mijn leven te delen met andere mensen. Ik had eigenlijk allemaal helemaal geen zin meer in. Ja, en nu heb ik gewoon even een pauze gehad, heb ik even een time-out gehad, ben ik even weg geweest en ben ik gewoon weer terug. Soms heb je dat gewoon even nodig voor jezelf. Dus ja, dat was het eigenlijk. Ja. Ja, hè? Ja. Mama had even geen zin, hè? Nee. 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 Nu ben ik mama weer terug. Ja. Met Elia 5. En baba komt later, want die is later klaar met werk. Dus ja, ik ben eigenlijk al klaar. Zo, Eli, wat gaan we doen? We gaan nu naar broodje snor, hè? Broodje snor halen. Ja. Eten voor Eli. Ja. Lekker. Gaan we nu rijden? Ja. En dan gaan we naar? Oxygen. Dan gaan we lekker zwemmen, hè? Met onze vriendjes, hè? Ja, ook eten. En barbecue, hè, vandaag. Eten. Echt heel leuk. Eten. Ja. Gaan we nu doen. Ja, mijn vriendin gaat met haar vriend alle boodschappen doen. Dat is aan de ene kant wel fijn, want ik heb die kleine en twee tassen hier. En de kleine die vliegt overal heen. Dus dan, ja, ik heb nu al zweet op mijn bovenlip. Dat is natuurlijk niet kunnen zien, maar echt, Ilay is echt heel druk. Jij bent echt heel druk. Stout. Ik ga nu rijden, ga ik even lekker een broodje snor met hem eten. Zo, Eli. Ik ga snijden. Wow. Wow. Was het zo hard geluid? Ja. Dat is toch cool? Dat is toch stoer, hè? Toch? Vind je dat niet cool, vriend? Lekker, Eli? Ja, doe maar. Emia? Ja. Lekker, Eli? Dankjewel. Lekker, vriend? Lekker aardbeidjes en komkommer?
Nou, dit is mijn favoriet. Ik neem dit altijd. Lekker hoor. Een cappuccino. Voor Eli, lekker broodje salami. Vind je het lekker? Doe maar zo. Duimpie. Zie. Goed eten hoor. Grote jongen. Mama's vriend. If I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my slapen. Met jouw mooie muis. Laat jouw muis zien. Wauw. Zeg maar wel trusten. Dat is de muis van Dickie, hè? Dickie, Eli. Nee. Dickie, heb ouw. Ja. Nee, nu niet meer ouw. Dickie. Opeten. Nee, niet opeten. Dikkie opeten. Nee, niet Dikkie opeten. Nee. Hij gaat niet komen. Nog lekker slapen. Nog maar kusje. Nee, is niet. Ik mama weer lampje aan. Ga maar lekker liggen. Mama, ja, mama gaat daar slapen.
Slaap lekker, vriendje. Doei. Dag. Dag. Nou, we zijn lekker thuis. Ula ligt lekker op bed. Ik ben helemaal gefrot, gesloopt. Het was wel echt heel lekker. Ik heb echt genoten. Het was echt gezellig. We hebben lekker gegeten. Lekker over alles gehad. En lekker in de zon gelegen, gezwommen. Het was echt heel erg gezellig. Ik hou van zulke zomerse dagen. Lekker warm, lekker met gezelligheid, leuke mensen. Lekker eten. Die kleine was ook helemaal vermaakt. Alleen die kleine heeft allemaal plekjes op zijn kin. Maar ja, ik smeer het nu in met pseudocreme. Gaat vanzelf wel weer weg. Maar het is wel... Het is niet leuk. Ik ben ook verrot. Ik ga even lekker... Lekker snel even koud douchen. En dan ga ik lekker met mijn bakje in bed liggen. Ik ben helemaal verrot. Ja, ik ben natuurlijk weer nieuw op YouTube. Er is een nieuw. Ik ben natuurlijk even weg geweest. En jullie zullen niet genoeg van mij gezien hebben natuurlijk. Ik was veel met andere mensen. En ja, als ik veel met andere mensen heb, ga ik niet even mijn vlogcamera pakken en alles vertellen natuurlijk. Maar als jullie nog dingen willen weten, of jullie hebben vragen aan mij, zet ze dan onder mijn video. Dan kan ik ze in de volgende video beantwoorden. En ja, ik vond het wel weer leuk dat ik terug ben. Ik vond het wel weer leuk om te vloggen. Dus ik ga morgen lekker deze video editen en dan ben ik gewoon weer terug. Kunnen jullie gewoon weer meekijken. Vakantie was voorbij. En ik vind het niet erg om te vloggen, dat niet. Maar soms heb je gewoon wat ruimte nodig. Van alles en iedereen. En dat had ik gewoon even nodig. Maar ik ben er weer. Nou mensen, laat allemaal even weten wat jullie van mijn video vonden. Alle duimpjes omhoog. Een reactie en vragen onder mijn video. En ik zie jullie in mijn nieuwe vlog. Doei iedereen, slaap lekker.